أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Bereiken, tenzij gij mededeelt van hetgeen u lief is en wat gij ook besteedt. Allah weet dit eveneens. In dit vers heeft Allah de Almachtige duidelijk gemaakt dat de hogere niveaus van gerechtigheid alleen kunnen worden bereikt als je voor de zaak van Allah de Almachtige datgene besteedt waar je van houdt. Om zijn genoegen te bereiken. In een toelichting hierop heeft de beloofde Messias wassalam, op één plaats verklaard: je kunt geen ware deugd bereiken die tot verlossing leidt, tenzij je voor de zaak van de Almachtige God, die rijkdom en de dingen die je dierbaar zijn, besteedt. De beloofde Messias zegt verder: men moet zijn rijkdom niet te lief hebben. Allah de Almachtige zegt, waarvan de vertaling is: gij zult stellig geen goedheid bereiken, tenzij gij mededeelt van hetgeen u lief is, en wat gij ook besteedt. Allah weet dit eveneens. De beloofde Messias zegt vervolgens: geen enkel individu dat nutteloos en waardeloos uitgeeft, kan beweren een goede daad te hebben verricht. De deur van de deugd is smal, dus houd goed in gedachten dat niemand er binnen kan komen door dingen van geen waarde uit te geven. Er staat een duidelijke verklaring in de Koran als volgt, waarvan de vertaling is: gij zult stellig geen goedheid bereiken, tenzij gij mededeelt van hetgeen u lief is. Dit betekent dat totdat je de dingen uitgeeft die je het meest dierbaar en het meest geliefd zijn, je niet de rang kunt bereiken van geliefd en dierbaar te zijn bij God. Als je geen moeilijkheden wilt verdragen en niet probeert ware vroomheid aan te nemen, hoe kun je dan slagen en zegevieren? Hebben de nobele metgezellen voor niets de rang bereikt die ze bereikten? Een persoon moet veel uitgaven en pijn op zich nemen om wereldse titels te verwerven, en pas daarna slaagt iemand erin een kleine titel te verkrijgen die niet eens innerlijke voldoening en troost schenkt. Denk er eens over na. Was de titel Allah was tevreden met hen een teken van innerlijke troost, gemoedsrust en het welbehagen van de Heer, gemakkelijk en zonder moeite te bereiken?
Het is een feit dat het genoegen van de Almachtige God, dat de oorzaak is van waar geluk, pas kan worden bereikt als iemand tijdelijke ontberingen doorstaat. God kan niet misleid worden. Gezegend zijn degenen die zich niet bekommeren om lijden dat wordt opgelopen om het genoegen van Allah te verkrijgen. Want het licht van eeuwige gelukzaligheid en eeuwige troost wordt aan een gelovige verleend na deze tijdelijke ontberingen. Dit is dus het begrip van het uitgeven van iemands rijkdom, dat de beloofde Messias ons wil bijbrengen, in overeenstemming met het gebod van Allah de Almachtige. Dit is een grote gunst van Allah de Almachtige voor de gemeenschap en voor iedere Ahmadi die deze kwestie heeft begrepen en zijn geld heeft aangeboden om te besteden aan de zaak van zijn geloof, ondanks zijn persoonlijke behoeften. Er zijn veel leden van de gemeenschap die hun rijkdom aanbieden om aan religieuze behoeften te besteden. Er zijn duizenden van dit soort voorbeelden waarbij mensen hun persoonlijke behoeften onderdrukken en opofferingen maken voor religieuze behoeften. Tegenwoordig zien we dat de economische toestand van de wereld met de dag verslechtert, vooral die van de ontwikkelde landen. Tegenwoordig is zelfs de toestand van deze ontwikkelde landen niet hetzelfde gebleven, waar ze zich op hun gemak voelden en alles in overvloed hadden. De huidige oorlogsomstandigheden over de hele wereld en de oorlog in Europa tussen Oekraïne en Rusland hebben ook de omstandigheden in Europa aanzienlijk verslechterd. Niettemin heeft dit grote gevolgen gehad voor de economie van de ontwikkelde landen. Bovendien heeft de corruptie van de politici van deze landen de omstandigheden ook in grote mate verslechterd. Desondanks blinken Ahmadis altijd uit in hun financiële offers. In de ogen van een werelds persoon is dit moeilijk te doorgronden, maar degenen die standvastig zijn in hun geloof weten dat als resultaat van deze offers de gunsten van Allah de Almachtige worden waargenomen. Zoals wij weten wordt het nieuwe jaar van Tahrik-e-Jadid aangekondigd in de eerste preek van november. Daarom zal ik enkele incidenten presenteren met betrekking tot Tahrik-e-Jadid. De Sadr Lajna van het district Lahore schreef mij: ik heb de aandacht gevestigd op het leveren van bijdrage aan Tahrik-e-Jadid in een bijeenkomst. Dit was een bijeenkomst van mensen uit de middenklasse met een gemiddeld inkomen. Ze zegt: ik schaamde me en aarzelde om een verzoek te doen, want ze brachten al grote offers. Hoe dan ook, ik heb het in ieder geval gedaan, omdat mij werd gevraagd er de aandacht op te vestigen. Ze vervolgt: mijn verbazing kende geen grenzen toen ik zag hoe de vrouwen naar voren kwamen om hun offers aan te bieden. Ik schaamde me voor het feit dat zulke mensen met een relatief laag inkomen naar voren kwamen en offers brachten op een manier die nog enig rijk persoon zich ooit had kunnen voorstellen. Honderdduizenden roepies werden bijgedragen in de vorm van zowel geld als sieraden. Op dezelfde manier is er het rapport van de Wakilul Maal Awwal, dat een lange lijst bevat van vele pagina's met de namen van vrouwen die hun sieraden presenteerden. Toen Hazrat Muslim Maud de aankondiging van Tahrik-e-Jadid deed, had een van de verzoeken destijds betrekking op de offers van vrouwen. Er werd ook vermeld dat ze hun sieraden niet mochten laten maken of dat ze een beetje konden laten maken en hun offers moesten brengen. Ik beschouw het een groter offer als er geen sieraden worden gemaakt
en kant-en-klare sieraden worden gepresenteerd. Het is moeilijker om aan te bieden wat voor ons ligt. Ahmadi-vrouwen hebben dus offers gebracht sinds de tijd van deze oproep van Hazrat Muslim Maud en doen dat nog steeds. Dit is niet alleen in één land, er zijn ook zulke vrouwen in westerse landen die hun sieraden presenteren en in feite al hun sieraden doneren. Als ze dan nieuwe sieraden laten maken, voelen ze zich niet op hun gemak. En doneren ze die ook, want net zoals Hazrat Muslim Maud zei, dat als je eeuwige en blijvende vreugde wilt bereiken, kun je dat niet doen zonder opoffering. Dan zijn er arme mensen die zichzelf beroven om aalmoezen te geven. Er zijn velen onder hen die Allah de Almachtige onmiddellijk zegent en hen veel meer schenkt dan wat zij doneren op een manier die hen verbijsterd achterlaat. Ik zal incidenten van zulke mensen presenteren. Maar tegelijkertijd zeg ik tegen de welvarende mensen dat ze hieruit een les moeten leren. En hun opofferingsniveau moeten verhogen. Hazrat Muslim Maud verklaarde in één preek: er zijn arme mensen die 45% van hun maandinkomen geven als hun dagelijks voedsel als basis wordt genomen. En hun bijdragen worden dienovereenkomstig meegerekend. Er zijn echte rijke mensen die slechts 1,5% van hun inkomen geven. In feite zijn er nu zelfs enkele arme mensen die 100% doneren, terwijl sommige rijke mensen slechts 1% doneren. Daarom is in één aspect de 100% van de arme mensen veel minder dan het totaal dat de rijke mensen doneren, maar hun niveau van opoffering is veel hoger. In dit opzicht zouden degenen die rijk zijn zichzelf opnieuw moeten evalueren. Houd in gedachte dat Allah de Almachtige nooit een lening houdt, zoals hij op een andere plaats in de heilige Koran heeft vermeld dat hij 700 keer in ruil geeft, of zelfs meer dan dat. Dus in ieder geval zal ik enkele voorbeelden geven van degenen die offers hebben gebracht. Zoals ik al zei, aan de ene kant leren we over hun niveau van geloof en passie, en aan de andere kant zijn we er getuigen van hoe de genade van Allah de Almachtige meteen op hen neerdaalt. Guinea-Bissau is een land in Afrika. Mahmoud Sahib is daar een motormonteur. En toen de missionaris hem aanmoedigde om te doneren, voor Tahrik-e-Jadid haalde hij al het geld eruit dat in zijn zak zat, namelijk 10.000 CFA-frank. Op dat moment arriveerde zijn schoondochter, hij zat thuis en vroeg om wat geld om thuis eten te kunnen koken. Mahmoud Sahib had al het voornemen gemaakt om al het geld aan Tahrik-e-Jadid te doneren en had het allemaal gegeven, dus zei hij tegen zijn schoondochter dat ze geduldig moest blijven. Zijn schoondochter keerde daarop terug. Mahmoud Jarga Sahib zegt dat hij zich zorgen maakte over hoe hij zijn schoondochter geld zou geven om eten te koken. Toen hij een telefoontje kreeg van een overheidskantoor dat hij naar het kantoor moest komen. Toen hij aankwam, vertelden ze hem dat hij het afgelopen jaar hun motorfietsen had gerepareerd en dat zij hem daarvoor nog niet hadden betaald. Dus overhandigden ze hem een cheque van 198.000 CFA-frank. Na ontvangst van de cheque keerde Mahmoud Sahib onmiddellijk naar huis terug en belde zijn schoondochter en de rest van zijn familie en zei: zie de zegeningen van het uitgeven op de weg van Allah. Mijn Heer heeft mij in ruil daarvoor een bedrag toegekend dat ik nooit had verwacht. De missionaris in Fiji schrijft: tijdens mijn reizen luisterde Ashfaq Sahib, een vriend in Nadi, naar mijn vorige preek over Tahrik-e-Jadid en hoorde de verhalen die ik presenteerde. Deze incidenten hadden een diepgaand effect op hem,
zodat hij, terwijl hij op reis was en in de auto reed, de secretaris van Tehreek-e-Jadid belde en hem vertelde dat hij zijn Tehreek-e-Jadid bedrag moest verdubbelen. Hij werkt in het bedrijfsleven. Daarna werd het financiële jaarverslag van het bedrijf opgesteld en dit jaar was de winst ook verdubbeld. Hierop zei hij: ik ben er zeker van dat deze dubbele winst niet te danken is aan ons harde werk of onze inspanningen. Dit was puur de genade van Allah na het verdubbelen van mijn belofte in donaties. De missionaris van Moskou schrijft: Ruslan Pekinio Sahib komt uit Kirgizië, maar woont al 14 jaar in Moskou. De missionaris zegt dat hij ook al eerder financiële offers heeft gebracht. Ongeveer een jaar geleden, toen hij mijn vrijdagpreek over financiële offers hoorde, zei hij dat hij er echt van genoot, waarna hij zei: ik zal ook tot deze mensen behoren die offers brengen. Zo begon hij zonder mankeren 10% van zijn dagelijkse inkomsten te sturen voor Chanda. Een deel van dit offer ging naar liefdadigheid en een deel naar Chanda. De zendeling zegt dat dit de gewoonte is die hij het afgelopen jaar heeft volgehouden. Toen de missionaris naar een andere stad werd overgeplaatst, was de eerste vraag van de Russische, Kirgizische broeder: zal ik mijn Chanda nog steeds op dezelfde manier kunnen geven als voorheen? De beloofde Messias heeft in de harten van de mensen geschapen dat ze zich zorgen maken over het aanbieden van hun Chanda. De emir van Tanzania schrijft dat daar een jamaat is waarin Mohammed Sani Sahib leeft. Het bedrijf waar hij werkte leed verliezen. Daarom zei de eigenaar dat er zou worden bezuinigd op de loonchecks van alle werknemers. Hij was heel verdrietig toen hij dit hoorde. Het was de laatste maand om bij te dragen aan Tehreek-e-Jadid. Toen hij werd gecontacteerd door de muallim, uitte hij niet eens zijn moeilijke situatie waar hij mee te maken kreeg. In plaats daarvan stelde hij zijn volledige vertrouwen in Allah de Almachtige en kwam zijn belofte na. Hij zegt dat de eigenaar van het bedrijf de volgende dag belde en zei dat er niet op zijn salaris zou worden gekort. Er werd dus bezuinigd op de checks van al zijn collega's, maar hij ontving zijn looncheck volledig. Hij zegt dat de chanda die hij in Tehreek-e-Jadid aanbood het gevolg was van dit incident. In het land Malawi woont een oudere vrouw uit het Magochi-district die daar landbouw doet en daarmee rondkomt. Ze beloofde een bedrag aan Tehreek-e-Jadid, maar kon het niet nakomen. Toen er aan het einde van het jaar herinneringen werden verzonden dat als iemand zijn belofte niet is nagekomen, hij of zij dat wel moest doen, zegt ze dat ze veel harder is gaan werken en heeft ze gebeden dat ze meer werk zou krijgen, zodat ze haar belofte van haar kan nakomen met haar inkomsten. Ondanks haar inspanningen slaagde ze er niet in om meer werk te vinden. Toen ze op een dag thuis kwam, nadat ze haar assergebed had verricht in de moskee, kreeg ze te horen dat haar kleinzoon haar 45.000 kwacha's, het valuta daar, als geschenk had gestuurd. Haar geluk kende geen grenzen. Ze ging onmiddellijk naar de muallim en vervulde haar belofte. En ze dankte Allah voortdurend dat ze in staat was deze te vervullen. Nu geven zelfs arme mensen hun chanda met een gevoel van angst. De emir van Tanzania zegt dat er een vrouw is genaamd Mariam Sahiba die tot de Shinyanga Jamaat behoort. Ze zegt dat ze een telefoontje kreeg van de muallim die haar informeerde over haar onvervulde Tehreek-e-Jadid chanda.
Ze zegt, ik had maar 10.000 shilling voor mijn huishoudelijke behoeften, maar ik bood het bedrag aan voor Tahrik-e-Jadid. Vervolgens was het de bedoeling van Allah dat Allah de Almachtige er nog dezelfde dag voor zorgde dat mij 100.000 shilling werd terugbetaald. Ze zegt dat dit allemaal de zegen van Chanda was. Er is een nieuwe bekeerling uit Guinea-Bissau genaamd Usman Sahib. Hij had in zijn leven veel financiële problemen gekend. Welke onderneming hij ook zou beginnen, hij zou er nooit in slagen. Door deze zorgen viel hij 's nachts in slaap en zei: ik hoorde een stem die zei: Usman, bied je Chanda regelmatig aan. Diezelfde ochtend ging Usman Sahib naar de missionaris en vertelde hem zijn droom. Toen hij dit hoorde, vertelde de missionaris hem over Tahrik-e-Jadid en andere soortgelijke chanda's, waarop Usman Sahib onmiddellijk Tahrik-e-Jadid chanda aanbood, een lijst maakte van al zijn chanda's en regelmatig zijn chanda's begon aan te bieden. Usman Sahib zegt dat sinds hij regelmatig al zijn chanda's is gaan aanbieden, Allah de Almachtige zegeningen in al zijn zaken heeft geplaatst en al zijn persoonlijke problemen heeft opgelost. Nu is hij er vast van overtuigd dat dit allemaal de zegeningen zijn die hij ontving door het aanbieden van Tahrik-e-Jadid en al zijn reguliere chanda's. Dit herinnert ons en andere nieuwe bekeerlingen eraan hoe Allah de Almachtige zulke mensen behandelt. Allah de Almachtige heeft deze rijkdom niet nodig, maar hij doet dit zodat hij mensen kan zegenen. Een missionaris in Australië genaamd Kamran Sahib zegt: een khadim heeft al ongeveer 10 jaar geen chanda gegeven. Ik ging bij hem zitten en vertelde hem over de zegeningen van financiële offers. Hierna begon hij zijn chanda aan te bieden en tegelijkertijd Tahrik-e-Jadid en Waqf-e-Jadid chanda aan te bieden. Hij zegt: sommige dagen gingen voorbij, de khadim belde en begon te zeggen dat hij door de genade van Allah de Almachtige een promotie op zijn werk had gekregen, waarvan hij geen idee had dat hij die zou krijgen. Hij zei ook dat dit alleen komt vanwege zijn offer ter wille van Allah de Almachtige. En nu begon deze persoon, die 10 jaar lang lui was, te zeggen dat hij nooit lui zal zijn in het aanbieden van chanda. In het Nyamina-dorp in Gambia woont een broer Usman Sahib. De secretaris van Tahrik-e-Jadid ging naar zijn dorp. Terwijl hij een oproep deed over chanda, verklaarde hij dat dit niet alleen een financiële initiatief is, maar dat sommige van de doelstellingen ook het vergroten van kennis en preken zijn. Als jullie degene zijn die deelnemen aan Tahrik-e-Jadid, denk dan niet dat je chanda hebt gegeven en dat je werk nu klaar is. Je hebt het al gegeven. Daarnaast moet je ook je religieuze kennis vergroten en het terrein van de prediking betreden. Een paar dagen geleden heb ik de belofte van Khuddam en Ansar afgenomen. Als de leden van de gemeenschap dat ook in gedachten houden, dan zouden we excelleren op het gebied van tabligh. Breng niet eenvoudigweg financiële offers en denk dat we ons doel hebben bereikt. Een van de doelstellingen van Tahrik-e-Jadid was ook tabligh en dit was een van de belangrijkste redenen waarom het werd geïnitieerd. Usman Sahib zegt: ik was hier erg door getroffen en ik besloot niet alleen de beit, belofte van trouw af te leggen en de gemeenschap toe te treden. Op het moment had hij de beit nog niet gedaan. Toen ik hoorde over de doelstellingen van Tahrik-e-Jadid, besloot ik de beit te nemen en de gemeenschap toe te treden, waarna ik mijn belofte van 150 dalassi aan Tahrik-e-Jadid beloofde en nakwam. Hij zegt dat hij, nadat hij financiële offers had gebracht, een pure hervorming in zichzelf voelde en hij preekt zowel aan Ahmadis als niet-Ahmadis. Bovendien biedt hij zijn chanda ook regelmatig aan. Een vrouw uit Gambia schrijft: sinds ik financiële offers breng, voel ik een zuivere reformatie in mijzelf en mijn kinderen en heb ik gezien dat Allah de Almachtige in al onze behoeften voorziet. Vroom zijn en offers brengen op de weg van Allah de Almachtige helpt om de zegeningen van Allah de Almachtige te verkrijgen. Guinea-Conakry is een land in Afrika. De muallim daar, Kamara Sahib, bezocht een dorp dat aan hem was toegewezen en zei:
Ik bezocht een dorp om financiële bijdrage te innen. Ik vroeg de vrouw van een pas bekeerde imam over het aanbieden van financiële bijdrage, waarop zij 5000 Chinese frank tevoorschijn haalde. En terwijl ze haar handen naar de hemel hief, zei: O Allah, dit is al het geld dat ik heb, dat ik aanbied voor uw zaak. Accepteer het alstublieft. En daarmee bood ze het bedrag aan als een financiële bijdrage. Dit is een nieuwe bekeerling die in een afgelegen deel van Afrika woont. De muallim zegt: toen ik terugkwam na mijn bezoek aan het dorp, vertelde de gerespecteerde dame die 5000 Chinese frank als financiële bijdrage aanbood heel blij: vandaag heb ik veel profijt gemaakt van de transactie die ik met Allah heb gedaan. Ze zei: na je vertrek stuurde Allah de Almachtige mij via een familielid 80.000 Chinese frank, wat veel groter was dan het bedrag dat ik had opgeofferd. Een andere muallim uit Guinea-Conakry, Jalu Sahib, zegt: tijdens Ashrah Tahrik-e-Jadid ging een muallim naar het dorp Kontaya om financiële bijdrage te innen. Een nieuwe bekeerling, Sheikh Sahib, had beloofd om 30.000 Chinese frank voor Tahrik-e-Jadid aan te bieden. Toen hij eraan werd herinnerd dat hij deze belofte moest nakomen, zei hij: vandaag heb ik alleen maar 30.000 frank om aan mijn huishoudelijke uitgaven te voldoen. Maar ik zal het aanbieden ter wille van Allah. Mogen hij het accepteren. De volgende dag belde hij extatisch en zei: Allah heeft mijn offer aanvaard. Het was nog maar een paar uur geleden dat ik de financiële bijdrage aanbood, toen mijn zoon mij 300.000 Chinese frank stuurde om de huishoudelijke uitgaven te dekken. Hij zei: door dit incident heeft Allah de Almachtige mijn geloof echt versterkt. De financiële bijdrage die de gemeenschap van ons int, worden op de weg van Allah besteed. Ik zal op dezelfde manier doorgaan met het aanbieden van offers. Hij werd ook gerustgesteld dat alles wat Allah de Almachtige schonk ook op de juiste manier werd besteed en dat het niet verloren ging. Baiga Metsov Sahib uit Kazachstan neemt regelmatig deel aan het aanbieden van financiële bijdrage. Hij zegt: ik werd in juni ontslagen en mijn werkgevers betaalden me wat mijn salaris ook maar moest zijn. Hij zegt: nu heb ik pensioen. Een paar maanden nadat ik van mijn baan was ontslagen, moest ik vanwege een ziekte naast andere dure medicijnen ook nog andere dingen kopen. Maar omdat ik niet over de financiële middelen beschikte, bleef ik me altijd zorgen maken. De volgende dag, toen ik door de straat liep, kwam het bij mij op om mijn creditcard te controleren. Ik wist dat mijn creditcard leeg zou zijn en dat er geen geld in zat. Hoe dan ook, ik besloot het te controleren. Toen ik het controleerde was ik volkomen verbaasd, want er stond 190.000 op mijn kaart in de lokale valuta. Ik was geschokt en dankte Allah de Almachtige enorm. Zonder mij hiervan op de hoogte te stellen, had het bedrijf waarvan ik ontslagen was, het bedrag op mijn rekening overgemaakt. Hij zegt dat hij het bedrijf heeft gebeld om erachter te komen waarom ze dit hadden gedaan. En dat hij vernam dat de eigenaar van het bedrijf dit bedrag als geschenk had gestuurd, vanwege zijn betrouwbaarheid en waarachtigheid. Hij zegt: dit gebeurde allemaal omdat ik regelmatig bijdrage aanbood voor Tahrik-e-Jadid en Waqf-e-Jadid. Wakra Sahib uit Maleisië zegt: het volgende is mijn persoonlijke ervaring. Tussen 2016 en 2017 heb ik 1000 ringgit beloofd voor Tahrik-e-Jadid. Gedurende die tijd kon ik vanwege mijn financiële omstandigheden deze belofte niet nakomen. Het was een hele moeilijke tijd en mijn bedrijf werd beïnvloed. Ik maakte me grote zorgen en hoopte mijn belofte volledig te kunnen aanbieden. Maar ik kon niet eens iets sparen. Ik bad eenvoudigweg tot Allah de Almachtige dat als mijn intentie waar was en als de gemeenschap inderdaad waarheidsgetrouw was, Allah de Almachtige zeker gemak zou scheppen. Een dag voor de laatste dag om de belofte na te komen, ontving ik toevallig 1000 ringgits van mijn bedrijf. Zonder er zelfs maar over na te denken, ging ik naar het huis van de financiële secretaris en gaf hem 1000 ringgits. Sinds dat incident heb ik een vast vertrouwen in deze gemeenschap, dat als onze doelstellingen oprecht voor de gemeenschap en voor de vooruitgang van de islam zijn, Allah de Almachtige zeker buitengewoon gemak schept. Dit is de verenigde mentaliteit die Ahmadis die in elk land van de wereld wonen hebben.
Ondanks dat er een afstand van duizenden kilometers tussen hen is, versterkt Allah de Almachtige hun geloof op deze manier en maakt de waarachtigheid van deze gemeenschap voor hen duidelijk, waardoor hun geloof wordt versterkt. Er is iemand uit Duitsland die zegt: doordat de financiële situatie van mijn bedrijf niet goed was, werd de duur van mijn werk verkort, waardoor ook mijn inkomen daalde. Op de dag dat er een Tehreek-e-Jadid seminar was en terwijl ik luisterde naar geloofsinspirerende verhalen, beloofde ik in mijn hart aan Allah de Almachtige dat ik nog eens €500 zou geven. In dit verband zegt hij dat hij mij ook brieven schreef om te bidden en dat hij ook voor zichzelf bad. Allah de Almachtige schonk zijn genade en na de vervulling van de eerste belofte voor Tehreek-e-Jadid kon hij €600 extra bieden. Na een paar dagen kreeg hij een telefoontje van een bedrijf dat zei dat als hij het eerste bedrijf wilde verlaten en voor hun bedrijf wilde gaan werken, dit was een ander bedrijf, zijn salaris €1000 meer zou zijn dan dat van het vorige bedrijf. Na enig nadenken besloot hij bij het nieuwe bedrijf te gaan werken. De eigenaar van dit bedrijf zei dat hij sinds hij zijn vorige bedrijf had verlaten een bonus voor de eerste 3 maanden zou ontvangen in 3 termijnen van €2000. Wat het werk betreft zei hij dat vrijdag, zaterdag en zondag vrij zouden zijn. Op deze manier schonk Allah de Almachtige zijn zegeningen en als gevolg van het feit dat hij meer opofferde voor Tehreek-e-Jadid steeg niet alleen zijn salaris, maar kon hij ook regelmatig het vrijdaggebed verrichten. De missionaris in Ivoorkust schrijft: in het dorp Poliso werd een oproep gedaan voor Tehreek-e-Jadid. Een oudere heer die heel arm was en volgens onze inschatting dachten we dat als hij 200 of 300 frank zou bieden, dat een groot bedrag zou zijn, stond op en ging naar huis. Niet alleen kwam hij zelf terug met geld om een financiële bijdrage te leveren, maar hij nam ook zijn zoon mee, zodat hij ook een financiële bijdrage kon leveren. Hij bood 2000 frank aan, wat voor hem een zeer groot bedrag was. Zijn zoon bood ook 500 frank aan. Dit is de passie om de liefde voor rijkdom op te offeren, terwille van het geloof van Allah de Almachtige. Senegal is een ander Afrikaans land. De moslim zegt dat Mohammed Njai een arme, maar oprechte man is. Zijn vrouw was ziek. De door artsen voorgeschreven medicijnen bedroegen 15.000 CFA-frank, een bedrag dat hij niet had. Hij ging naar een van zijn vrienden om een lening te krijgen, die hij gaf. Tegelijkertijd werd het tijd voor gebed, en dus kwam hij naar het missiehuis om te bidden. Hij vertelde de moslim over de toestand van zijn vrouw. Hij was nog niet op details ingegaan en had het nog maar net genoemd. Toen de moslim begon te vermelden wat hij als eerste te zeggen had over de Ashra Tehreek-e-Jadid, namelijk dat hij moest opofferen in de weg van Allah en Allah de Almachtige gemak zou scheppen. Niettemin legde hij zijn beperkende omstandigheden uit en zei: ik zal mijn bedragen binnen 2 tot 4 dagen leveren. Momenteel ben ik beperkt. Ik heb een lening afgesloten om medicijnen voor mijn vrouw te kopen. Daarop verlieten zij het missiehuis. Nadat er een paar minuten waren verstreken, kwam hij terug en zei: toen ik het missiehuis verliet, kwam het bij mij op dat de moslim mij had aangemoedigd om bij te dragen. Maar ik heb geen bijdrage geleverd op basis van deze aanmoediging. Hierdoor werd mijn hart radeloos. Kunt u namens mij een ontvangstbewijs voor 5000 CFA-frank schrijven voor het Tehreek-e-Jadid-plan? Ik zal alleen de noodzakelijke medicijnen kopen. Nadat hij dit had gezegd, nam hij zijn ontvangstbewijs en vertrok. Nadat hij het missiehuis had verlaten, was hij nog niet bij de apotheek toen hij werd gebeld. De beller zei: ik wil een bed laten maken en daarom maak ik 5000 CFA-frank naar je over via een bankopdracht. Als jouw vrouw hersteld is, kun je mijn bed bouwen en dan zal ik je het resterende bedrag betalen. Hij vervolgt: in plaats van naar de apotheek te gaan, keerde hij opnieuw terug naar het missiehuis en informeerde de moslim over wat er was gebeurd. Vervolgens zei hij: door de zegeningen van financiële offers schonk de Almachtige God mij zijn bijzondere genade en schonk mij fondsen die mijn behoeften te boven gingen. Opnieuw schrijft de moslim uit Senegal: een oprecht lid, Wagan Sahib, had 10.000 CFA-franken beloofd voor Tehreek-e-Jadid. Er werd hem verteld dat het Tehreek-e-Jadid jaar ten einde liep
en dat hij nog een onbetaald bedrag had. Hij antwoordde: op dit moment heb ik geen geld. Maak je echter geen zorgen. Ik betaal het bedrag voor het einde van het jaar. Ook al moet ik mijn eigen kleding verkopen. Dit was het niveau van zijn passie. De moulim zegt: een paar dagen later kwam hij zelf naar mijn huis en vroeg me zijn bijdrage te accepteren, zeggende: ik maakte me hier grote zorgen over, maar vandaag kon ik niet geloven dat mijn dochter me wat geld stuurde. Daarop kwam ik in de eerste plaats om mijn bijdrage te leveren. Er zijn zulke oprechte mensen in de gemeenschap. Zij geven niet om wereldse dingen. De emir van Niger schrijft: er is hier een lokale moulim wiens vrouw voor het huis zorgt en geen inkomen heeft. De plaatselijke moulim zou namens haar betalen voor Tahrik-e-Jadid. Toen zijn vrouw erachter kwam, zei ze: dit jaar zal ik mijn belofte zelf betalen. Noteer 8000 CFA-frank als mijn belofte. Haar man, de moulim, vroeg zich af hoe ze haar belofte zou nakomen. Maar ze antwoordde door te zeggen: ik ben er zeker van dat Allah de Almachtige mijn offer zal accepteren. Het gebeurde zo dat na een paar dagen een vrouw uit de buurt naar haar toe kwam en vroeg haar of ze kleding voor haar kon naaien. De vrouw betaalde haar ook 3000 CFA-frank als voorschot, die ze onmiddellijk betaalde voor haar belofte voor Tahrik-e-Jadid. Hierna zag ze haar werk zo bloeien dat ze haar belofte gemakkelijk nakwam. Toen Hazrat Muslim Maud met dit plan begon, schreven vrouwen hem over zijn instructie om 5 tot 10 roepies bij te dragen. Ze zeiden dat ze dit bedrag niet in één keer konden betalen, maar ze verzochten om geleidelijk 1 tot 2 roepies te mogen betalen en het volledige bedrag binnen een maand te bereiken. De passie die toen werd getoond, bestaat nog steeds. In feite schuilt deze passie in degenen die duizenden kilometers verderop zitten. Ze kunnen de directe woorden van de kalif van de tijd horen, maar sommigen van hen kunnen de taal niet begrijpen. Desondanks blinken ze uit in hun oprechtheid. Een moulim uit Senegal schrijft: in de plaatselijke afdeling van Tambacounda bezit Saidi Sahib een kudde schapen. Hij belde om te vragen wat Tahrik-e-Jadid precies is. Hij had gehoord dat Ahmadis moesten bijdragen aan Tahrik-e-Jadid. De moulim legde hem de details van het Tahrik-e-Jadid plan uit en vertelde hem dat ze door de Ashra Tahrik-e-Jadid gingen. Hij vertelde de moulim dat zijn vader een rijke man was, maar dat hij nalatig was in het betalen van de zakat en het uitgeven voor de zaak van Allah. Niettemin vermaakte en ontving hij moslimgeestelijke. Na het overlijden van zijn vader erfde hij veel dieren, maar hij kreeg ook niet de kans om geld uit te geven voor de zaak van Allah. Niettemin vermaakte en ontving hij molvies. Na het overlijden van zijn vader erfde hij veel dieren, maar hij kreeg ook niet de kans om geld uit te geven voor de zaak van Allah. Toen de moulim zijn aandacht vestigde op de zakat en andere vormen van financiële opoffering, gaf hij 1 koe en 2 schapen en wijdde hij 1 schaap speciaal voor Tahrik-e-Jadid. 7 dagen later had hij een droom waarin hij zag dat een bijzondere ziekte zich onder de dieren verspreidde, waardoor water uit hun lichaam sijpelde, waardoor ze stierven. Omdat hij ook een grote kudde dieren bezat, maakte hij zich zorgen in de droom en bad: o God, bescherm mijn dieren. Hierop hoorde hij een luide stem in zijn droom, die verkondigde dat zijn dieren veilig zouden zijn, vanwege zijn bijdrage aan het Tahrik-e-Jadid-plan. Toen zag hij een papier met de woorden: in de naam van Allah, de Barmhartige, de Genadevolle, op een lijn geschreven, en zijn naam stond er ook geschreven. Hierop werd hij wakker. Hij belde de moulim en vertelde hem zijn droom. De moulim vertelde hem dat hij de regel helemaal bovenaan zijn ontvangstbewijs moest lezen, en hij zou in de naam van Allah, de Barmhartige, de Genadevolle, erop geschreven vinden. En hij zou ook zijn naam eronder geschreven vinden. Afgezien daarvan was er niets anders te lezen dan het bedrag dat onder Tahrik-e-Jadid was betaald. Hij zei: toen ik het ontvangstbewijs in de context van mijn droom zag, werd dit incident een middel om mijn geloof te versterken. Allah de Almachtige heeft vreemde, buitengewone manieren om leiding te geven. De moulim in Shinyanga, Tanzania schrijft: een oudere nieuwe bekeerling van de gemeenschap met de naam
Ramadan Sahib beloofde een voorbeeldig bedrag aan Tahrik-e-Jadid. Hij verdiende de kost door landbouw. Door de droogte leverden veel boeren geen bevredigende oogst op. Ramadan Sahib zei dat hij zich voortdurend zorgen maakte over de manier waarop hij zijn belofte voor Tahrik-e-Jadid zou kunnen nakomen. Hij zei: ik was hierover in gedachten verzonken toen ik een telefoontje kreeg van een familielid dat al een hele tijd geen contact met mij had opgenomen. Hij belde me om te zeggen dat hij me wat geld stuurde, zodat ik wat eten en benodigdheden voor mijn huis kon kopen. Toen die oudere man het geld ontving, ging hij rechtstreeks naar de financiële secretaris om zijn belofte na te komen en betaalde hij het overschot. Hij zei: dit is allemaal te danken aan het feit dat mijn Allah mij heeft geholpen mijn belofte volledig te betalen. Dit zijn de normen van opoffering die zelfs door zulke nieuwkomers worden voorgesteld. De tegenstanders hebben onvermoeibaar geprobeerd een einde te maken aan de gemeenschap. Tegelijkertijd heeft Allah de Almachtige de harten van nieuwe bekeerlingen doordrenkt met de geest van opoffering voor de gemeenschap en blijft hij voor hen zorgen. Kunnen onze tegenstanders dit licht uitblazen dat door Allah de Almachtige zelf is aangestoken? Ze kunnen zo hard proberen als ze willen, maar ze zullen met mislukkingen en teleurstellingen worden geconfronteerd. De gemeenschap daarentegen zal vooruitgang blijven boeken, door voorbeeldige offers te brengen in alle uithoeken van de wereld. Hazrat Muslim Maud lanceerde Tahrik-e-Jadid juist om de reden dat er vanuit alle richtingen hevige tegenstand tegen de gemeenschap was uitgebroken. In die mate dat zelfs regeringsfunctionarissen de vijanden steunden. Het doel van het Tahrik-e-Jadid-plan was om de gemeenschap te laten groeien door haar boodschap te verspreiden en om de vlag van de islam in alle landen van de wereld te laten hijsen door de Ahmadiyya-gemeenschap. Deze mensen die ernaar streven voorbeeldig te worden in geloof, overtuiging en opoffering, zijn dus via de Ahmadiyya-gemeenschap de islam binnengetreden. Er zijn talloze incidenten, maar het is op dit moment niet mogelijk om ze allemaal te noemen. Ik zal nu kort spreken over het Tahrik-e-Jadid-plan zelf en over de historische achtergrond ervan. Zoals ik eerder heb vermeld, ontstond er van alle kanten tegenstand en ongeregeldheden tegen de gemeenschap, vooral door de agrarbeweging, die al haar inspanningen uitputte en beweerde dat zij Ahmadiyyat van de aardbodem zou wegvagen. Ze beweerden dat zij elk spoor van Qadian zouden verwijderen en met de grond gelijk zouden maken. Ze beraamden zelfs plannen om het graf van de beloofde Messias en andere heilige plaatsen te ontheiligen. Het was duidelijk te zien dat ook de regering de kant van de tegenstanders koos. Ook al was dat destijds het Britse bewind, in plaats van een einde te maken aan de wanorde, zouden ze deze ondersteunen. Het was in het licht van deze omstandigheden dat Hazrat Muslim Maud een programma voor de gemeenschap en dit plan opstelde, waarin ook de aandacht werd gevestigd op financiële offers. Dit was in 1934. Hazrat Muslim Maud hield aanvankelijk enkele preken in november, waarin hij een introductie gaf en de context achter de lancering van dit plan. Hij had dit slechts kort geïntroduceerd en was niet op details ingegaan. De oprechte leden van de gemeenschap begonnen hem echter te schrijven, waarin zij hun bereidheid uitten om elk soort offer te brengen, waarop Hazrat Muslim Maud zijn geluk uitdrukte. Hazrat Muslim Maud verklaarde: ik noem de details, zodat de gemeenschap bereid is offers te brengen, omdat de periode van offers soms verlengd wordt en vrouwen en kinderen ook bereid moeten zijn om offers te brengen. Het is niet alleen de plicht van de mannen, maar de vrouwen moeten ook hun verantwoordelijkheden begrijpen. Met andere woorden, dit was destijds niet voor iedereen verplicht, maar de leden van de gemeenschap toonden een buitengewoon niveau van oprechtheid en loyaliteit. Hoe het ook zij, Hazrat Muslim Maud kondigde in 1934 officieel een fonds aan en verklaarde: we moeten reageren op de kwaadaardige plannen van de tegenstanders, niet door het creëren van wanorde zoals zij, maar eerder door middel van tabligh. In feite is de enige reden dat de tegenstanders de kans hebben gehad om dit te doen, omdat we in onze tabligh geen recht hebben gedaan.
De zorgvuldige manier waarop we hadden moeten plannen is niet gebeurd. De inspanningen die gedaan hadden moeten worden om de boodschap van Ahmadiyyat naar de uithoeken van de wereld te verspreiden, zijn niet gebeurd. We hebben in dit opzicht niet echt recht gedaan, zoals we hadden moeten doen. Destijds bedacht Hazrat Muslim Maud een programma waarin de aandacht van de leden werd gevestigd op hun hervorming en om de standaard van hun offers te verhogen. Hij vestigde ook hun aandacht op financiële offers om in een periode van 3 jaar 27.000 roepies op te halen. Echter, Allah de Almachtige stelde uit zijn genade de leden van deze gemeenschap, die vervuld waren van oprechtheid en loyaliteit, in staat om naar de oproep van de kalif van de tijd te luisteren en binnen een jaar 100.000 roepies in te zamelen. Gezien de financiële situatie van de gemeenschap was dit een enorm offer. Destijds brachten mensen een offer van een paar anna. Het enorme niveau van opoffering dat destijds door de leden werd getoond, werd aanvaard door Allah de Almachtige. Dat dit niet alleen op een buitengewone manier nieuwe wegen naar tabligh opende en dat deze offers niet alleen beperkt waren tot die mensen, maar dat zulke voorbeelden duidelijk zijn, zelfs vandaag de dag, zoals ik zojuist heb verteld over deze incidenten. Hoe het ook zij, ze offerden niet alleen hun rijkdom op, maar wijdden ook hun leven voor de zaak van de islam. Ze reisden naar verre landen om te prediken en sommige van hen werden zelfs gevangen gezet en moesten als gevolg daarvan extreme ontberingen doorstaan. Aanvankelijk verlengde Hazrat Muslim Maud dit plan met nog eens 10 jaar. Na de voltooiing van 10 jaar en nadat hij getuige was geweest van de vruchtbare resultaten ervan en op grond van de wens van degene die offers wilde brengen, maakte hij er een permanent plan van. De wonderbaarlijke tekenen van de steun en hulp van Allah de Almachtige waar we vandaag getuigen van zijn het resultaat van de offers die door de eerdere leden werden gebracht en die Allah de Almachtige accepteerde. In feite zijn sommige van degenen die pas lid zijn geworden door hun dromen geïnspireerd om aan dit plan deel te nemen. Precies zoals ik al zei in de eerdere verslagen die werden overgeleverd. De nakomelingen van de vroege leden die offers brachten, moeten zich de offers van hun oudsten herinneren en er niet alleen naar streven om deze geest van opoffering bij hun kinderen in te prenten, maar ze moeten ook zoveel mogelijk offers brengen, dankzij de zegeningen die hen zijn geschonken. De oorspronkelijke leden die deelnamen aan Tahrik-e-Jadid waren 5000 en zij waren de mujahid van Daftar Awwal van Tahrik-e-Jadid. Hazrat Khalifatul Masih IV vestigde de bijzondere aandacht van hun nakomelingen om door te gaan met hun offers tot de dag des oordeels en zo namens hen bijdrage te blijven leveren. Toen ik het 5e daftar aankondigde, vestigde ik hier opnieuw de aandacht op en nu bij de genade van Allah de Almachtige zijn al hun rekeningen nog steeds actief. Toen er 10 jaar waren verstreken voor de leden van de eerste daftar, kondigde Hazrat Khalifatul Masih II de tweede daftar aan en zo werden de nieuwkomers aan deze daftar toegevoegd. En hij verklaarde ook dat deze daftar gedurende 19 jaar zou doorgaan en dat na elke 19 jaar een nieuwe daftar zou worden aangekondigd. En dus werd in overeenstemming met deze instructie de derde daftar aangekondigd door Hazrat Khalifatul Masih III. Volgens de 19-jaarregel was het eigenlijk de bedoeling dat dit in 1964 zou worden aangekondigd, maar vanwege de ziekte van Hazrat Khalifatul Masih II kon hij dit niet bekendmaken. Daarom verklaarde Hazrat Khalifatul Masih III dat hoewel hij de aanvang van de nieuwe daftar aankondigde, deze echter zou worden toegeschreven aan Hazrat Muslim Maud en dat Allah de Almachtige hem ook zou toestaan deel te nemen aan de zegening ervan. De formele aankondiging van deze daftar werd daarom gedaan in 1966,
Maar Hazrat Khalifatul Masih III verklaarde dat de periode zou beginnen vanaf november 1965. Vervolgens werd in 1985 de vierde daftar aangekondigd door Hazrat Khalifatul Masih IV. Deze daftar bleef gedurende een periode van 19 jaar bestaan. In 2004, toen deze periode ten einde liep, kondigde ik vervolgens de vijfde daftar aan en nu de periode van 19 jaar opnieuw ten einde loopt, kondig ik de start aan van de zesde daftar. Nu zullen degenen die nieuw tot de gemeenschap toetreden, elke pasgeborene of iedereen die geen deel uitmaakte van een eerdere daftar, worden opgenomen in deze zesde daftar. De lokale gemeenschapsbesturen moeten allemaal in overeenstemming hiermee te werk gaan. Toen Hazrat Muslim Maud de start van de tweede daftar aankondigde, verklaarde hij: hierna zullen de derde, vierde en vijfde daftar doorgaan en zullen we blijven offeren voor ons geloof. De dag waarop we opgeven om te streven en te strijden voor ons geloof en de dag waarop zulke mensen opstaan die zullen zeggen: het tijdperk van de eerste daftar is voorbij, net als de derde, vierde, vijfde, zesde en zevende. Ten slotte, hoe lang zullen we nog doorgaan met zulke offers? Het is tot een einde gekomen. Hazrat Muslim Maud verklaarde: dit zou in feite een verklaring van die mensen zijn, alsof ze willen zeggen dat hun spiritualiteit is afgenomen en hun geloof is verzwakt. We hebben echter goede hoop dat deze verschillende tijdperken van Tahrik-e-Jadid grenzeloos zijn. Net zoals de sterren aan de hemel niet kunnen worden geteld, zullen de verschillende tijdperken van Tahrik-e-Jadid ook ontelbaar zijn. Net zoals Allah de Almachtige tegen de profeet Abraham had verklaard dat hij zo'n groot nageslacht zal krijgen dat er niet kan worden geteld, en dat zijn nageslacht inderdaad een grote rol speelde in de dienst van het geloof. Zo geldt dat ook voor Tahrik-e-Jadid. Het tijdperk van Tahrik-e-Jadid is niet gebaseerd op het aantal mensen, maar is eerder een verzameling offers die ter wille van het geloof worden gebracht. Deze tijdperken zijn dus ook grenzeloos en zullen dienen als een enorm sterke basis voor de islam en Ahmadiyyat. Elke Ahmadi zou dus zijn eigen niveau van opoffering moeten analyseren door dit in gedachten te houden. Ik heb zojuist een paar voorbeelden gegeven van hoe Allah de Almachtige degene zegent die offers brengen. Het is Allahs getuigenis via zijn praktische steun dat dit een goddelijke plan is. Met betrekking tot Tahrik-e-Jadid heeft Hazrat Muslim Maud Tahrik-e-Jadid in verband gebracht met het systeem van al-Wasiyyat. Ik leg dit in mijn eigen woorden uit. Hij zei bij één gelegenheid: het dient als een voorloper. Hierdoor zal het plan van al-Wasiyyat worden versterkt. Dit zal de gewoonte om financiële offers te brengen stevig inprenten. Dit is een voorloper, dat wil zeggen iets dat als eerste zal komen en een aankondiging zal doen, net als een voorhoede. Het Tahrik-e-Jadid zal een aankondiging blijven doen, dat een buitengewoon systeem zal volgen, en dat heet de instelling van al-Wasiyyat. Dus toen ik in 2005 een oproep deed aan leden om zich bij het Wasiyyat-programma aan te sluiten, zei ik dat het systeem van al-Wasiyyat intrinsiek verbonden is met de instelling van Khilafat. Nu is het alleen door het al-Wasiyyat-plan dat het aantal offers zal toenemen. Maar om de gewoonte te ontwikkelen om offers te brengen, moet men aanvankelijk deelnemen aan het Tahrik-e-Jadid-schema. Daarom moet iedereen in dit opzicht voorzichtig zijn. Mogen Allah de Almachtige de welvarende leden van de gemeenschap toestaan hierover na te denken. Bij de genade van Allah de Almachtige zijn er leden die goed verdienen en hier veel aandacht aan besteden. Maar er is behoefte aan meer mensen die chanda geven naar gelang hun middelen. Zoals ik al eerder zei, blinken de armen enorm uit in het brengen van offers, maar de rijken moeten hier meer aandacht aan besteden. Ik presenteer nu de cijfers van het voorgaande jaar. Maar eerst zou ik de vruchten van Tahrik-e-Jadid willen noemen die we met eigen ogen kunnen zien. Aanvankelijk waren we beperkt tot Qadian,
of de gemeenschap was klein en beperkt tot India. Maar nu bedraagt het aantal moskeeën in 220 landen ruim 9300. Zijn er ruim 3400 missiehuizen en zijn er tientallen moskeeën en missiehuizen in aanbouw. Het totale aantal missionarissen en muallimin 9300 से ऊपर है। मिशन हाउसों की तादाद 3400 से ऊपर है। wereldwijd bedraagt bijna 5000 en dit aantal neemt toe. दर्जनों मसाजिद अभी बन रही हैं, मिशन हाउस भी बन रहे हैं, ज़ेर तमीर हैं। मुबल्लिगीन की तादाद और मुअल्लिमीन की तादाद दुनिया में Bij de genade van Allah de Almachtige worden vertalingen van de Heilige Koran uitgevoerd. Tot op heden is het in 77 talen vertaald. Er wordt literatuur uitgegeven en in diverse talen vertaald. तर्जुमे हो चुके हैं। लिटरेचर Er vinden talloze activiteiten plaats. Dit alles vindt plaats via Tahrik-e-Jadid. Hoewel er geld van andere chandas is gebruikt, speelt Tahrik-e-Jadid een cruciale rol. Met de genade van Allah de Almachtige zal ik het nieuwe jaar voor Tahrik-e-Jadid aankondigen. शुरू होने से शुरू हुआ वो इसमें बाकी चंदे भी शामिल हुए हैं, लेकिन तहरीक का भी बहुत बड़ा किरदार है। अल्लाह ताला के फजल Op 31 oktober eindigde het 89ste jaar van Tahrik-e-Jadid en nu zijn we het 90ste jaar ingegaan. Door de genade en zegeningen van Allah de Almachtige had de Ahmadiyya-gemeenschap wereldwijd de gelegenheid om een offer te brengen van in totaal 17,2 miljoen. Alhamdulillah. अल्लाह ताला के फजल से जमात आलमगीर को 17,20 Ondanks de economische situatie in de wereld is dit een stijging van 749.000 ten opzichte van vorig jaar. और गुज़श्ता साल से 7 लाख Van alle jamaats ter wereld staat Duitsland dit jaar opnieuw op de eerste plaats. Ze hebben dit onderscheid behouden. जर्मनी इस्तवा भी दुनिया भर की जमातों में पहले नंबर पर है। ये ज़्यादा दिन अपना De valutawissel is zwaar getroffen als gevolg van de economische situatie en ook in Pakistan, maar over het algemeen heeft iedereen op lokaal niveau het bedrag dat hij heeft opgeofferd verhoogd. Afgezien van Pakistan zijn de top 10 posities als volgt. Zoals ik al zei, staat Duitsland over het geheel genomen op de eerste plaats. Zij excelleerde boven iedereen, gevolgd door Groot-Brittannië. Canada is gezakt naar de derde plaats. De Verenigde Staten zijn gezakt naar de vierde plaats. Een land in het Midden-Oosten staat op de vijfde plaats. India op de zesde plaats. Australië op de zevende plaats. Indonesië op de achtste plaats. Opnieuw een land in het Midden-Oosten op de negende plaats en Ghana op de tiende plaats. De munt daar in Ghana is ook sterk gedevalueerd, maar desondanks behielden ze dit jaar ook hun tiende plaats. और 10वें पे घाना है। De kleinere jamaats die opmerkelijke bijdrage hebben geleverd zijn onder meer Ierland, Mauritius, Nederland, Maleisië, Singapore, Nieuw-Zeeland, Kazachstan, Georgië enzovoort. De opvallende posities voor de landen in Afrika zijn als volgt: Ghana, Mauritius, Nigeria, Burkina Faso, Tanzania, Gambia, Oeganda, Liberia, Sierra Leone, Benin. Het totale aantal deelnemers bedraagt ruim 1.637.000 en de landen die op dit vlak aanzienlijke vooruitgang hebben geboekt zijn Guinea-Conakry, Jamaica, Kirgizië, Zambia, Nepal, Ghana, Kenia, Tanzania, Congo-Kinshasa, Congo-Brazzaville, Nigeria, Senegal, Ivoorkust en een land in het Midden-Oosten. तंजानिया, कॉन्गो किंशासा, कॉन्गो ब्राज़ाविल, नाइजीरिया, सेनेगल, De eerste 10 jamaats van Duitsland zijn Roddermark, Rodgau, Kiel, Osnabrück, Pinneberg, Neuss, Nida, Kollen, Mahdiabad en Florsheim. रोडगांव, कील, आसनब्रुक, पेनेबर्ग, नोइस, निडा, कोलन, De positie van de Amarets is als volgt. Eerst is Hamburg, daarna Frankfurt, Grossgrau, Wiesbaden, Dietzenbach, Riedstad, Welsheim, Moorfelden, Darmstadt en Mannheim. जिट्सनबाख, रिचस्टर, De top 5 regio's in Groot-Brittannië zijn als volgt. Baitul Futuh, Islamabad, Midlands, Fadl Moskee en Baitul Ihsan. पहली 5 रीजन जो हैं De top 10 posities van de grotere jamaats van Groot-Brittannië zijn als volgt. Farnham, Worcester Park, South Cheam, Islamabad, Walsall, Ash, Gillingham, Aldershot South, Ewell en Bradford Noord. ऐश, De positie van de kleinere jamaats van Groot-Brittannië is als volgt. Spen Valley, Swansea, North Wales, Newport. जमातों में स्पेन वैली,
De posities van de Amharits in Canada zijn als volgt: Vaughan, Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga en vervolgens Toronto. De posities van de kleinere Jamaat van Canada zijn als volgt: Hamilton, Elton, Ottawa East, Bradford East, Hamilton West, Montreal West, Winnipeg, Regina, Lloydminster, Abbotsford. De posities van de Jamaat in de Verenigde Staten zijn als volgt: de eerste is Maryland, North Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Silicon Valley, Detroit, Houston, Oshkosh, North Jersey, South Virginia, Central Jersey en Dallas. Wat de totale verzameling in Pakistan betreft is deze als volgt: Lahore is de eerste, de tweede is Rabwa en de derde is Karachi. De districten in Pakistan zijn als volgt. De eerste is Faisalabad, gevolgd door Gujranwala, Gujarat, Umerkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Lodra, Bahawalpur, Kotli, Azad Kashmir en Jhelum. Wat de totale collectie betreft zijn de standpunten van de lokale afdelingen in Pakistan als volgt: Amharat Township Lahore, Amharat Allama Iqbal Town Lahore, Amharat Daruzikr Lahore, Amharat Azizabad Karachi, Amharat Mughalpura Lahore, Multan, Amharat Baitul Fazl Faisalabad, Gujranwala Quetta, Peshawar. De posities van de kleinere Jamaat zijn als volgt: Khoker, Gharbi, Chawinda, Kot Sharifabad, Bashirabad, Sindh, Khariyan, Hyderabad, Pindi Bago, Darul Fazl, Kunri, Nawazabad, Burdareh, Khairpur. De top 10 provincies in India zijn als volgt: Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Telangana, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengalen, Delhi en Maharashtra. In termen van totale bijdrage zijn de 10 beste Jamaats als volgt: Coimbatore, Tamil Nadu, Qadian, Hyderabad, Calicut, Manjeri, Melapalayam, Bangalore, Kolkata, Karulai en Kerang. De top 10 Jamaats van Australië zijn als volgt: Melbourne Long Warren, Melbourne Berwick, Marsden Park, Penrith, Perth, Adelaide West, Castle Hill, Brisbane Logan East, Parramatta en Melbourne Clyde. Dit waren de 10 Jamaats. Perth, Adelaide West, Castle Hill, Brisbane Logan East, Parramatta. Mogen Allah de Almachtige de rijkdom en het nageslacht van allen die offers brachten enorm zegenen en mogen zij zelfs meer offers brengen dan voorheen. Gedenk altijd de Palestijnen in jullie gebeden, vergeet ze niet. Vrouwen en kinderen worden tot het uiterste onderdrukt. Mogen Allah de Almachtige hen hiervan snel verlichting schenken. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر